Het was kleine ome Keizer en die hoorde bij de familie. Voor ons was het niet wat bijzonders. Hij was echt een op- en top bilkert, wat zwart-wit denken betreft. En ook zo en niet anders. Weet je wat het ook nog wat leuk was? Het verhaal van het belastingplaatje. Want je moest voor de oorlog immers moest je een belastingplaatje op je fiets hebben. Hè? En dat kost nog een daalder. Maar hij moest natuurlijk op zijn leeftijd ook een belastingplaatje hebben. Maar hij wilde op zijn fietserie belastingplaatje, want het was een soort kinderfietsen, vond hij. Nou, weet je wat hij deed? Hij trok het belastingplaatje over zo, en dan deed hij een soort gelig papiertje omheen. En dat deed hij om de fiets. Op die manier probeerde hij mooi onderuit te komen. Hey, Joukje. Hé, hey, hoe is ie? Ja, goed. Mooi. Nou, kom verder, joh. Ja, ik heb gehoord dat jij dat fietsje hebt. Niet teruggekomen, joh. Ja, ik ben heel benieuwd. Ik sta te popelen. Oh, ja. Ja, geweldig. Hij kan niet bij de trappers. Hij kan hier niet bij de trappers, nee. Dus dat groeispurtje is wel heel fijn voor hem geweest. Anders had het fietsje zo moeten zijn. Ja, het is prachtig. Ik wist dat hij familie was van mijn vrouw. En 2 jaar geleden hoorde ik het bijzondere verhaal dat hij op zijn 14e naar Amerika was verdwenen. 1888, en dat zijn moeder, Joukje Keizer, hem ging ophalen. En dat vond ik zo'n geweldig verhaal. Een retourtje, Oude Bieltzijl, New York. Dus ik wilde weten, hoe heeft zij dat gedaan? Nou, alles wat ik vond in het begin, dat heb ik meteen ingeplakt. Ook geboorteakten van Hendrik en allemaal foto's en krantenberichten die ik heb gevonden. En ja, dat is de researchperiode. En de allereerste krantenaankondiging in 1880 is hij 6 jaar, dan staat hij in Amsterdam. En dan is het impresario Schorter en dan wordt hij aangekondigd als het zeldzaamste natuurwonder. En dan moet je 25 cent voor hem betalen, dat is pittig in die dagen. Je probeert integer met dit historisch materiaal om te gaan. En dus geen gekke dingen te verzinnen. Dus over het liefdesleven van Gerrit wist ik eigenlijk niets. Dus iemand zei wel, ja, hij heeft iets gehad met een kleintje. Maar dat was te vaag. Ik denk, nou, dat ga ik niet doen. Daar ga ik niks over verzinnen. Dat wil ik niet. Maar zijn familie maakt het van der Mast een slachtig oude beeldziel om alles nog even zien te laten. Dit is dus echt het huis waar Gerrit Keizer met zijn familie heeft gewoond. En nou ja, dat is best wel een mooi huisje in die tijd geweest. Dus hij had toch wel wat centen verdiend met optreden. En daarboven hadden ze een speciaal kamertje voor me ingericht. Met een klein bedsteedje, met een klein bedje en noem maar op. Zijn zoon en nichtje schreeuwen een lied over de kleine Keizer. Hij is wel bijzonder begaafd geweest. Hij heeft natuurlijk wel, wat dat betreft, de nodige capaciteiten gehad. Ja, precies. Een recensie in de New York Times. En daar staat ook, he is something else besides a midget. Dus hij is meer dan alleen maar een dwerg. Ja. En dat is toch het groot, het is een beetje zijn tragiek, maar het grootste compliment dat hij ooit heeft kunnen krijgen. Tuurlijk. Wat vind je nou het meest fascinerende aan het leven van Gerrit Keizer? Nou, zijn lef. Dus dat hij... Kijk, hij was natuurlijk klein en dan ben je ook een blikvanger voor iedereen. En op de ene manier heeft hij daar ook... Dat kon hij handelen. Dat vind ik erg knap. Hoe ben jij in het hoofd van deze man gekomen? Ja, eerst begon ik als de alwetende verteller. Maar dat werkte niet zo, daar kwam ik niet zo uit. En toen dacht ik, ja, waarom
laat ik nou maar eens in de ik-vorm beginnen. En dat ging heel snel, toen had ik de juiste vorm. Een knecht hield het zware gordijn voor me omhoog en ik wachtte op de eerste tonen van de cello die mijn act met snelle, neergaande toonladders begeleidde en rende vol overgave de piste in. Ik stormde op de Italiaan af om tussen zijn benen door te glippen, toen ik iemand hoorde kuchen. Het geluid kwam van de parterre. Ik staakte abrupt mijn aanval en stond als aan de grond genageld. Toen zag ik haar zitten. Mijn hart ging sneller slaan. Ik zag haar ronde gezicht, haar rode appelwangen en het zwarte hoedje met de gehaakte rozetjes dat we samen in Leiden hadden gekocht. Daar zat Mim, tussen 2 onbekende, bebaarde mannen in. Ze keek me met een stralende blik aan, hief voorzichtig een hand en wuifde. Even wist ik niet wat te doen. Ik draaide me naar signor Dodretti, die me half boven zijn halter gebogen, lodderig aanstaarde en riep: "Dit is ons Mim!" De schrille jubelkreet vulde de hoge circustent. Ik had nog maar 1 doel, zo snel mogelijk naar Mim toe. Ik wilde me in haar armen storten. Ik stak de piste over en klom, struikelend over de hooibalen die de arena afschermden van het publiek. Ze duwden en trokken me de 15 rijen op die me van Mim scheiden. Ik was er bijna. Er was nog een laatste mannenhand die mijn bovenarm omklemde en me met een zwiep in Mims rij deed belanden. Mim greep me vast, trok me op haar schoot en zoemde me stevig op mijn wangen en mijn mond. Verbouwereerd onderging ik haar hardhandige liefkozing. Toen zette ze me op haar knieën. "Laat me eens goed naar je kijken, jongen. Ik was glad vergeten hoe je eruit ziet." Ik wilde haar heel veel vertellen, maar mijn hoofd liep om en ik glimlachte timide. Mim drukte me nog 1 keer stevig tegen zich aan, smoorde me bij kans tussen haar borsten. Toen maakte ik me los uit haar armen en daalde af naar de piste, waar ik mijn nummer met signor Dodretti voltooide. Belichaamd ook hoe zij eigenlijk vanuit Ouderbeltzijl naar Amerika is gegaan als vrouw. Eigenlijk als een eenvoudige dorpsvrouw met in de jaren een gammele schuit even naar Amerika, zomaar. Ik vind het een onderneming dat eigenlijk boven je verstand gaat. Dat je eigenlijk niet kunt begrijpen dat ze dat aandurfde. En de scène beschrijft ook hoe ontzettend hij van zijn moeder houdt. Ja. Ja, ze waren verknocht op elkaar. Ja, ontzettend. Altijd tot het laatst toe, hoor. Er is hier een pad naar Gerrit Keizer genoemd, terecht? Ja, heel terecht. Want die man heeft heel veel bereikt in het leven. En ik vind dat zijn naam draagt ook bij tot de faam van het dorp. Maar een goede vriend van mij heeft ook gezegd, die moeder is ook zo belangrijk geweest. Eigenlijk zou de oude Beeldijk, die 15 kilometer lange dijk, zou je de Joukje Keizer Avenue kunnen noemen. En dat vond ik een mooi idee.